Maar als je daar binnenkomt en je weet nog van toeteren en blazen, dan sta je natuurlijk vaak vooraan te kijken. Ja. Dat hadden ze al voordat ik Estro heb leren kennen. Het is het verhaal van de kleine man die naar de grote stad ging, waarvan we de naam niet mogen noemen, omdat het Amsterdam was. Jawel. Hij ging met de intercity-trein naar de hoofdstad voor de gein, kocht daar een versnapering. Kijk wat aan de tapkast hing, als maar door naar hem te lonken, zichtbaar meer dan tegendronken. Hij zag in die gelegenheid echt een spetter van een meid. Mooi, dat was ze eigenlijk niet, echt zo'n opgedirkte griet. De stem zo zwoel als van geen ander, het was precies van alle anderen. Neem nooit een meid uit een café, daar is wat mee, daar is wat mee. Neem nooit een meid uit één café, nee, ga daar maar nooit mee mee. Nee. Ja, maar dat gaat van alles gebeuren, hè? Wat dan? Nou, dat ga ik nu zo vertellen, ja. Ja. Ook Dora. Dora, multinational. En wie is dit? Corrie Broccoli. Hij had beter moeten weten, hij is met haar toch vreemd gaan eten. Vele kroegen aangedaan, ze hing al zwaar tegen hem aan. Buiten werd het aardig licht en de alberij die ging ook dicht. Zwaaiend stond ze op het trottoir, zijn hand lag klonk in die van haar. En ze vond die hand toch wel wat groot. Voor de rest ben jij een stuk naar zijn flat en hij mocht blijven. Zij begon het benauwd te krijgen. Neem nooit een meid uit een café, daar is wat mee, daar is wat mee. Neem nooit één meid uit één café, nee, ga daar maar nooit mee mee. Nee, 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 tijd is geweest. La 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 la. Zij was nog bij de Masked Singer. Evita González. Nou komt het verhaal hoor. Vertel me, onthul het verhaal. Nou, dan doe jij maar naar pruik en wimpers gingen af. En niet dat hij daar zoveel om gaf. Door de kousen zag hij heen, hele grote stekels op de been. Ze hing door boezem aan de muur. Hij schrok zich overstuur. En hoe die wegkwam, ja dat weet ik niet. Maar ze riep nog eigenlijk: Heet ik Bram, weet je wat mijn moeder zei? Ik kom ook uit zo'n café. Ik zeg, moeder lief, verklaar uw namen. Weet je wat mijn moeder zegt? ik ben je vader. Neem nooit een meid uit een café. Daar is wat mee, daar is wat mee. Neem nooit één meid uit één café. Nee, ga daar maar nooit mee mee. La ja, ja la la, ja la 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 la. Neem nooit een meid uit een café. Nee, ga daar maar nooit mee mee. Nou, Ja, dank u wel. Oh, dat is het einde van het tweede blokje. we gaan nog even een paar drupjes drinken en dan komen we zo nog even het laatste stukje doen. Ja, doet u mij maar in je levertje. Wil je niet?